Leslie wie hier al even in verband met haar voorstelling. Nachtvlinder, geweldige recensies, maar ik ze die twee nummers live. En hier van die nummers had ze op een single. En ik had tot Ted Roosendaal. Dag Ted! Ja, hoi Willem. Dan komt het nog weer. Ja! Ik moet even vertellen, ik kreeg krek van uitsturing een sms'je. De single, hij is er. Zit ik nog even wel komen? Ik zei ja. Ja, nou daar ben ik al. Ja. Ik moest van hier nog even in de krul gooien en toen ben ik hierheen rieden. Nou, het zit beter dan dit voor mij. Maar toen was er minder werk van, dat scheelt. Nou, die sick, dat is... Nee, ja, flauw. Single uit. Ja, we hebben opname bij Erik in de studio en hij is klaar, dus ik denk, je maakt de wereld maar in. Ja, te gek. Nou, ik ben heel benieuwd. We zullen hier maar even draaien. Eerst maar even een nachtvlinder, want de vorige keer gingen we net zo volle titels, dus hij wordt live dienen. Volgens mij rint het fantastisch, hè? Ja, het is een bijzondere voorstelling, omdat het natuurlijk een traject, een persoonlijk traject, wat nou een voorstelling worden is. Dus het wie eigenlijk wel, nou, ik denk nog wel spannender als de andere voorstellingen die ik maken ha, omdat het nou wel heel dichtbij komt. En dan is het, ja, dan tinkst hoe je meesten er uiteindelijk op reageren. En wat ik merk, dat is dus heel leuk. Het is mijn persoonlijke verhaal. Maar ja, alle mensen zijn eigenlijk gelijk, hè, uiteindelijk. Mijn verhaal is die verhaal. Dus de struggelingen die ik in mijn leven haar oren meest connect. Dus de reacties die ik krijg binnen eigenlijk dat een heel soort mensen heel veel herkennen erin. En een heel soort erin vinden. Want iedereen had het wel eens even moeilijk in zijn leven. En dat deze voorstelling is die het hoop en moed jou. Dat is eigenlijk wat ik hoopte. En dat is lukt. Maar wel heftig, want toen zei ze, vertel eigenlijk mijn eigen verhaal. Toen was ik vrij lang nog in Londen zitten. Daar had het aardig preun voor het leven, volgens mij. Ja. Ben er pro elementen, of is het meer een gevoel? Of toch wel gebeurtenissen die is mij nou maar naar die vaststelling? Ja, eigenlijk maar het zo zien dat het begint bij de eerste tuut. En helemaal rint tot om je laatste relatie. Maar alles wat er doorheen en wat ik erin leerd. En vooral in het laatste stukje de oren en oren leer ik een heel soort leerd. En dat zit erin. Maar ja, het bleef een theatervoorstelling. Dus ik zit net op een krukje te vertellen. Nou, dit heb ik nou geleerd. Dat heb ik nou geleerd. Dus het ben gewoon het binnen vermakelijke verhaal. Maar ook intense verhaal. En mijn leerten. Ja, leuk. Ik ben toch even een berichtje maken naar die vorige vaststelling, Mata Hari. Want dat weer een beetje cryptisch, dus hij is er geen boeteloon in. En toen zei ik, doei, de groeten, weer je tijd meer. Maar dat is wel leuk. Goed, ik is de spanning wat je horen. Maar vertel even, doe eens met Mata Hari de grens hoor. Ja, 2000 september 2000 door een Europese tour met Mata Hari. We mij een oldtimer, het heet Amazon Adventures. Die door een hele bizarre tour zal hier door de hele wereld. En nou hadden ze betocht toen ze mijn voorstelling zien hier, we willen graag een Mata Hari Mystery Tour, waar mij Ted. Dus daar ben we voor in gesprek gaan. En we zijn uitgekomen op een tour door Europa. We gaan bijvoorbeeld naar Berlijn. We gaan naar Parijs, Bratislava, Venetië. Al hier geweldige steden. Met Mata Hari al hier wat mij hier. En dan vertrekken we vanuit Leeuwen, dat is het beginpunt. Met 100 oldtimers doen we die hele tour. En in elke stad speel ik een stukje van de voorstelling die ik nog schreeuwen van deze tour. In de vorm van een whodunit. En de vraag is, waar gaat Mata Hari verrieden? En we hopen er tijdens die tour achter te komen. Dus in elke stad speel ik een liedstukje. En in Parijs speel ik de hele voorstelling, zodat ik die er al maken ga. Ja. En ik begreep in Parijs ook nog op een bijzondere plek. In Musée Guimet. En Santoine heel in wie ik in Musée Guimet en sprits ik de dream uit dat ik zei, Mata Hari, wil ik je spelen. Want waarom? Dat wie het plak, werd Mata Hari waard. Dus Greetje Zelle treden voor het eerst op als Mata Hari in Musée Guimet. En in 2000 komt mijn dream uit, speel ik Mata Hari in Musée Guimet. Oh, jongen. Nou, wat een verhaal. Waarom naar Nachtvlinder? Wat is de eerste volgende vaststelling? Jong. Waar? In het Marne Theater in Bolzet. En dan maar nou zou even die single aankondigen. Hier komt De Pelgrim van Ted Roosendaal. Ik wist net wat ik ziek je was. Uitsjoeren dat ik het je net fine zoer. Verliet ik het met me borst. Denk je op ziek naar wat ik nog net kon.
Ted Roosendaal en Pelgrim single is uit. Ik ben nog even snel. Ted, is hij iets nog te downloaden of zoiets? Hier is krek dus ik moet het al hier nog dwaan. Maar dat komt. Kom wel op haar Facebookpagina. Succes, jong.